Ja, ik geniet er enorm van. Eén dag geen natuur gezien is wat mij betreft een beetje een gemiste dag. Dat je gewoon van alles ziet en hoort en beleeft eigenlijk. Voorjaar is de beste periode als je vogels inventariseert. Alles zingt en vooral in de vroege ochtend, dan pakweg nu al dat je een uur of 6 het bos ingaat, dan heb je al heel veel vogels die dan al zingen. Een sperwer, zo'n roofvogeltje. Ja, dat is een jagend vrouwtje. Ik zag hem hier omdat het een alarmroepje was net. Van een zanglijster, dat hoorde ik. Die wie benauwd? Ja, die waarschuwt natuurlijk ook. Tot mijn pakweg 13e jaar had ik niet zoveel met vogels. Maar op een gegeven moment had ik een vriendje, zijn vader, die was zeer geïnteresseerd. En die ontdekte ook heel veel reeën in het bos en zo. Ik dacht, vond ik interessant. Op een gegeven moment zag je een buizerd. En moet je weten, in die periode was de buizerd zeer zeldzaam. Dus ik was heel blij dat ik een buizerd zag. Nou ja, dan komt het vanzelf. Hè. Je wilt meer zien. Grote bonte specht. Oh, dat is mooi. Er zit geen voedsel in die kale stam, dus dan klopt hij inderdaad nu om aan te geven dat dit zijn gebiedje is, territorium is. En die holte daar moeten we in de gaten houden, want dat is best kans op dat daar over een paar weken jongen zitten te roepen. Ik denk dat wel een stuk of 10 kleine bonte spechten had. Dus dat is op zich. Ja, dat vond ik wel een fors aantal. Gaan we vogels spotten? Oh, wat goed, jongens. Wat gaan wij daar? Hier, Oh, daar, ja, koolmees. Ja. En wat maakt het is van geluid? Ja, dit is dat ti. En dan komt er een toontje bij, of het gaat een toontje af, of er is een toontje langer. En dat blijft hij dan wel steeds herhalen. En zo, dat is heel anders. Ja. Maar dat is een regionaal verschil, maar dat kan zomaar in Drenthe bijvoorbeeld dit geluid horen. En dan een paar 100 kilometer verder een totaal ander geluid. Of totaal anders, wel met een koolmees, maar toch een heel regionaal verschil. Ben je hem nou als vogelspotters onderling een beetje aan het opbieden waar het de mooiste vogelsjongen had? Ja, maar ik ben niet zo'n spotter zoals... nee, dat red ik niet. Dus als jullie in het bos binnen, dan jij je eigenlijk hele gesprekken van vogels? Ja, kun je wel zeggen. Ja, ik weet inderdaad vaak wel van wat de bedoeling is van bepaalde geluiden. Ja.